Oud. Nou ja, ik bevind mij nu in een omgeving waarbij de tieners niet voorkomen. Ja. En als docent heb ik natuurlijk altijd jonge mensen ontmoet. Maar hier in deze omgeving voel ik mij heel erg thuis. Wie roept hier dat ik oud word? Mijn hart juicht zoete bloemen. Mijn ogen vangen flurre vlinders. Merels en vinken voeden mijn oren. Mijn lachen vloeit over koele wijn. Wat kan ik doen? Wat kan ik zeggen? Mijn paar witte haren luisteren naar de lentewind. Mijn rimpels proeven zon. De dingen hebben schoonheid. Wie roept hier dat ik oud word? Ja, klap rustig hoor. Herkenbaar. Ja, tot slot nog een kort gedichtje over postuum. Postuum. Hoe ik het uiteindelijk voor elkaar heb gekregen om de katholieke kerk waarin ik ben opgevoed heb kunnen verlaten. In een katholiek gezin moet een zoon al jong zijn moederkerk dienen. Als misdienaar. Ik dank postuum de Heere op mijn blote knibbels dat ik er na een jaar ben afgetrapt. En toen de tijd niet onder invloed van miswijn en wierook door meneer pastoor in mijn reet ben geneukt.